Welke grazers er in de natuur worden neergezet is afhankelijk van het soort terrein. Zo passen schapen prima op de hei, maar als er echt geklommen moet worden, haken ze af. Dan bieden geiten uitkomst, zoals in deze voormalige mergelgroeven in Margraten. Patrick, ik was net bij je collega, boswachter Bart, bij de Hamert in het noorden. Nu zijn we in het zuiden. Ja, Daar zaten we bij de schaapjes en nu zitten we bij de... geiten. We zitten nu bij de landgeiten in Groef het Rood in Zuid-Limburg. Kunnen we iets dichterbij komen? We kunnen iets dichterbij komen, we moeten wel even een wandeling maken om af te dalen. Vooruit, het is mooi weer, hè? Absoluut, het is zeker mooi weer. Wat voor soort geiten zijn het? Dit zijn voornamelijk landgeiten. En waarom is hier gekozen voor de geiten en niet de schapen? Hier is gekozen voor de geiten vanwege hun zelfredzaamheid, gewoon het hele jaar door. In hoofdzaak zetten we ze hier ook in om te zorgen dat de groef open blijft, dus dat hij niet helemaal vol loopt met bos. En het is met name dat ze ook heel veel aan het houtige materiaal en kleine boompjes, struiken, dat soort zaken eten. Zij durven dat te pakken? Zij durven dat te pakken en hebben daar ook nog wel een lichtere voorkeur voor ten opzichte van gras. Ze hebben het hele jaar door eten in dit gebied. Het is best een grote groeve. En er lopen er maar 49, dus ze hebben voldoende aanbod. De geiten doen het niet alleen, hè? Ze krijgen hulp van de paarden. Klopt. Ze krijgen wat hulp van koningpaarden in dit gebied. Wat doen zij dan anders dan de geiten? Zij gaan toch wat meer voor de kruidige vegetatie, terwijl de geiten toch de voorkeur hebben voor het houtige. Ja, dit zijn de 3 hengsten, maar jullie hebben nog andere merries op een andere plek lopen. Klopt, inderdaad. We hebben in de IJsselbeemde nog een groep merries lopen. En ik denk dat we daar maar eens naartoe moeten gaan. Ja, ik was net inderdaad nog even aan het kijken achter de haag. Die koningspaarden, dat zijn van die korte maaiers, hè? Klopt, inderdaad. De koningspaarden die hier in het gebied staan, die knabbelen eigenlijk het gras af, waardoor het zo kort wordt zoals je hier ziet. We proberen ook te zorgen dat er voldoende voedsel is, zodat ze het ook eigenlijk tot het volgende groeiseizoen volhouden. Er lopen hier ook nog wat Galloways, die hebben jullie eerder al gezien. En die pakken met de tong het gras. En de combinatie zorgt er inderdaad voor dat we wat hogere grasvegetatie hebben en dit hele korte gras. Niet te snel, hè, Patrick? Nee, rustig aan. Ze liepen net ook al. En afstand houden. Wat zijn ze mensenschuw? Als je het bijvoorbeeld niet genoeg meer. Dat is wel een eigenschap die we er graag in willen houden. Het blijft een dier, en een groot dier in dit geval. En je weet nooit wat ze gaan doen. Dus het afstand houden is zowel voor de mens als voor de koningpaarden toch wel van belang. Hier heeft het vol met water gestaan. En de paarden, werden dat zeepaardjes? Nee, dat zijn geen zeepaardjes. We hebben ze op tijd weg kunnen halen en tijdelijk op een ander perceel gezet. Maar ook wel weer geprobeerd ze zo snel mogelijk terug te brengen. Er is voldoende eten, maar worden ze ook een beetje in de gaten gehouden? We houden ze het hele jaar door in de gaten. Een collega die dat gewoon ook als zijn taak heeft, die komt minstens 1 keer in de week in het gebied. Om ook gewoon de dieren in de gaten te houden. Kijken of ze qua gedrag het gedrag vertonen wat wij wenselijk vinden. En of er geen paarden zijn die mank lopen, dat soort zaken. En wij hebben ook gewoon een veearts die ook regelmatig bij de dieren komt om te kijken hoe het met ze gaat en hoe de stand van zaken is. Maar zo te zien? Zo te zien gaat het heel goed met deze dames.